hebben samen een vertical farm gemaakt. Dus het is eigenlijk een kar met 3 verdiepingen waar we plantjes op gaan kweken. En dat is volledig op Arduino aangestuurd. Dus de ledverlichting, de ventilatoren, ons bewateringssysteem wordt er allemaal op aangestuurd, hebben wij geprogrammeerd. En wat is de uitdaging als je zo'n project overgeheveld krijgt van vorig jaar? Is eerst uitzoeken waar dat ze vorig jaar geëindigd zijn. En ja, onze grootste uitdaging was eigenlijk het programmeren van Arduino. Hoe werkt uw systeem precies? Ons systeem, wat we eigenlijk hebben gedaan, is we hebben op 1 vierkante meter 3 verdiepingen gedaan, zodat we op 1 vierkante meter 3 vierkante meter groenten kunnen kweken of fruit. We hebben van onder een waterreservoir waar een pomp in zit, die dan water naar boven pompt naar elke verdieping. Dan zit bij elke verdieping een kleppensysteem die dan de kleppen open laat gaan, mocht er niet genoeg water in zitten voor de planten. En het waterniveau wordt afgelezen met de watersensoren die we aansturen via Arduino. We hebben dan nog een paar andere sensoren zoals de bodemvochtsensor en dan de DHT11 die voor de temperatuur en de vochtigheid zorgt. Die meet dat en dan gaan eigenlijk de ventilatoren zo'n beetje samenwerken om te zorgen voor de beste temperatuur en vochtigheid voor de planten te laten kweken. Dan hebben we ook nog een LED-verlichting die eigenlijk met een dag- en nachtsysteem werkt. Dus dan gaat die op de dag aan en in de nacht uit, net zo eigenlijk als de zon. Zodat de plantjes eigenlijk optimaal kunnen gaan kweken. Vorig jaar hebben ze met kweeklampen gewerkt en die waren te hoge voltage. Dus wij hebben toen eigenlijk bij het idee gekomen van om LED-strips te gebruiken, omdat het eigenlijk veel minder plaats opneemt. Het geeft evenveel licht voor de planten om te groeien en ja, dat was gewoon een betere optie. De dames van 6 industriële wetenschappen die hebben de programmering gedaan. Wat hebben jullie precies gedaan? Ja, we hebben tekeningen gekregen wat we moesten maken van hen. En ja, toen zijn we begonnen om te kijken wat we met elkaar gaan maken. En zijn we gaan kijken wat we hadden bij onze laszaal. En dan hebben we kokers gezaagd, bepaalde lengtes. En dan ook nog 5 platen geknipt op maat. En dan hebben we alles samengesteld en zorgd dat alles haak staat. En met de tig alles dichtgelast. Toen we hem net hadden in elkaar gezet, hadden we nog niet de verstevigingen erin. En toen was het gewoon de toren van Pisa eigenlijk. Ja, die ging die echt op en neer. En toen hadden we met de leraar overlegd van ja, dan kunnen we misschien wat verstevigingen erin zetten. Toen, ja, nu staat hij wel rechtop. Dag Wouter, wat heb jij precies gedaan voor dit project? Vooral het elektrisch gedeelte. De ledlampjes wat je hier ziet, die bekabeling die was nog niet volmaakt zal ik maar zeggen. We moesten nog helemaal naar onder naar de besturing lopen. Die heb ik vastgesoldeerd en getest. En ook nog de bedrading van de andere ventilators en zo. Ik heb gehoord dat er op het laatste moment een paar problemen waren. Wat heb je moeten doen om die te verhelpen? Ja, dat was vooral bij het ledlicht. Dat moest nog aangesloten worden. Zo snel mogelijk gewerkt. Natuurlijk ook met de hulp van de meiden. Ook dan gedaan. En ook van de leerkrachten. Gesoldeerd en getest en het ging eigenlijk vrij goed, maar het was wel allemaal op een korte tijdspan. We hebben ook heel hard geleerd om hoe we moeten communiceren met andere mensen en hoe we moeten samenwerken. En sowieso altijd om hulp vragen, mochten we vastzitten. Dat hebben we zeker gedaan. Met wie hebben jullie allemaal samengewerkt om dit te realiseren? Ja, we hebben samengewerkt met de jongens van Lassen en van elektriciteit. Dan hebben we ook nog samengewerkt met 2 studenten van de U Hasselt en de KU Leuven, die ons geholpen hebben met het coderen van de programma's. En dan ook nog met het bedrijf PC Fruit.